denk dat heel veel mensen een hele grote liefde voor de Noordzee hebben. Met heel veel verschillende achtergronden en standpunten. De Noordzee is je tweede thuis. Dat is misschien niet bevatten voor mensen aan de wal. Dat je je thuis voelt tussen die golven. Het is onze eigen zee en als je verder gaat kijken, dan heeft onze eigen Noordzee zoveel wat het beschermen waard is. Dat natuur iets is wat in een heel afgesloten gebied is, dat vinden wij natuur. En jongens, de rest, ga je gang, hè? Ik denk dat je overal moet kijken naar die balans. We moeten niet overdrijven. Door de eeuwen heen vissen we al. Wij horen daar, wij horen op zee. Door de industriële revolutie werd het opeens zoveel makkelijker om meer te vangen. We hebben te veel daarvan genomen. Dan verlies je de biodiversiteit, dan verlies je de rijkdom. We hebben het wel nodig. We moeten niet naïef zijn dat we zonder kunnen. Heel basic, we hebben eten nodig. Zo zie ik het altijd. Ik zie maaltijden liggen. Dus eten. De Noordzee is het grootste natuurgebied wat we hebben in Nederland. We hebben voedsel uit zee nodig. En we moeten die natuur als basis nemen voor het gebruik ervan. Ja, ik vind het een machtig iets om zo op zee te zijn. Het is de zoutige geur en het plakken van je haar van het zout. En altijd het onverwachte. Je bent afhankelijk van de wind en de stroming. Het is echt een gevoel van vrijheid. Eigenlijk het niets, maar toch ook het alles. De zeehond die zomaar naar je toe komt. Hallo. Oh. Voor mij is dit hem. Dit is echt dé manier om bij de natuur te komen. Ja. De Noordzee ligt zo dicht bij mijn hart. Met eindeloze natuur. Het is een zee die ontzettend intensief gebruikt wordt door de mens. En steeds intensiever gebruikt wordt. Steeds meer scheepvaart, maar ook olie- en gaswinning, windmolens, visserij. Er gebeurt zo ontzettend veel op die Noordzee. Ongeveer iedere vierkante meter heeft een bestemming. Als je naar de Noordzee kijkt, is het bijna een industrieterrein aan het worden. En alles wat we daar willen en doen, ja, het is de vraag natuurlijk of dat kan. Ik denk ook niet dat we zo naïef moeten zijn dat je kan zeggen nee, dat moet allemaal weg. Dus of je nou over olie en gas hebt of over windenergie, we hebben het wel nodig. Dus we moeten niet naïef zijn dat we zonder kunnen. Visserij is dé dominante drukfactor op de Noordzee. En daarbij zou beter gekeken moeten worden naar de natuur. Het gaat helemaal niet zo goed met de Noordzee. De biodiversiteit neemt af. We hebben te maken met een klimaatcrisis. Waar vissen vroeger veel groter werden, is het zo dat door overbevissing vissen kleiner blijven nu. Visserijtechnieken met een enorme impact op de bodem, met heel erg veel bijvangst, een hoge CO2-voetafdruk, die technieken zijn niet toekomstbestendig. Vis, heel basic, eiwitten. We hebben het nodig, we hebben eten nodig. Voedsel uit zee is een soort synoniem met overbevissing. Dat zou niet zo moeten zijn. We hebben de visser en het voedsel uit zee ook echt nodig. Maar dat moeten we dan wel op zo'n manier uit de zee halen. En dat de volgende generatie dat ook weer kan doen. De cultuur van visserij blijft een beetje hetzelfde. Het is bijna een gemeenschap. Ierseke is natuurlijk onze bakermat. Een mooi familiebedrijf dat al sinds 1880 bestaat. Het principe wat we hier doen, zeg maar het productieproces, is eigenlijk nog steeds hetzelfde.
Wat ik heel bijzonder vind, dat de natuur gewoon ons eten bood. En daar zijn we eigenlijk best wel ver van verwijderd geraakt. En wij zitten hier bovenop. Ons product, de schelpdieren, die filteren het water. Dus dat is belangrijk dat de zee gezond en schoon is. Mosselen kunnen door het vormen van mosselbanken de natuur versterken. Er zit eigenlijk net als bij producten op land een enorm verschil in de voetafdruk van producten uit zee. Bijvoorbeeld mosselen of haring hebben een CO2-voetafdruk die eigenlijk kleiner is dan die van kikkererwten of bruine bonen. De verbinding tussen de inspanning die geleverd moet worden, wat de natuur ervoor moet doen, als je er bij kan dragen om die zee gezond te houden, dat is ook je verantwoordelijkheid als ondernemer, vind ik. Naast de dagelijkse zorg voor lekkere mosselen, hebben we ook nog andere dingen. En dat is namelijk de moestuin. Met eten ben ik veel bezig, omdat je dat minimaal 3 keer per dag doet. Dus dat is belangrijk. Dat neemt gewoon veel. Dat is belangrijk in je leven. Als je gezonde producten wilt laten groeien, dat betekent natuurlijk ook wel dat je daar een gezonde omgeving voor nodig hebt. En die gezonde omgeving is eigenlijk een voorwaarde. Of het nou gaat over een gezonde zee of over een gezond land. Welkom bij ons aan boord. We zijn net binnengekomen voor een reis haring. De Noordelijke Noordzee. Zoals je ziet zijn we al druk aan het lossen om een nieuwe reis te kunnen beginnen. De dozen die je ziet zit vis in, haring. Dit schip heb je het ongeveer over 4000 ton. Als je met een vol schip binnenkomt en je trekt deze deuren open, en dan loop je tegen pakken vis aan. Een hoop mensen eten hiervan. Ik zie al maaltijden liggen. Dit is onze wereld als vissers. Ja, onze wereld in de haven. Lossen en klaarmaken voor de nieuwe reis. En dan gaan we in onze wereld op zee. Ja, de Noordzee is je tweede thuis. Ja, en dat is misschien niet te bevatten voor mensen aan de wal. Dat je je thuis voelt tussen die golven. En dan zit je bijna in een trance, in een focus. Dat moet je instinct zijn, van dat je denkt als een vis. In de basis ben je in de natuur aan het werken en dat blijft heel primair. Het is high-tech. Wij gaan vooruit, maar die vis is de vis. Dat is vroeger en dat is nu. Mijn opa was schipper, kottereigenaar. En er is 1 foto van vroeger dat nog in rieten mandjes de vis gelost werd. Ik denk dat ik zijn gevoel ken. Hetzelfde gevoel als dat ik dan nu nog kan voelen. Ook met zo'n schip. Ja, wat ze vaak over de visserij roepen natuurlijk is altijd over de visstand. Dat we bijvoorbeeld te veel vissen. Wij zijn helemaal niet op zoek om dat helemaal naar je toe te halen. Dat willen wij helemaal niet. Om in perspectief te zetten dat er scholen zijn gezien de grootte van Texel. Zo groot. Moet je nagaan hoeveel vis er dan is. Niet alle vis die wij op zee zien, vangen wij. We pakken maar een heel klein stukje. Wij pakken daar een stukje rente van en het kapitaal blijft in zee. De gedachte erachter is dat we over 10, 20, 30 jaar nog steeds die school haring van zo'n grote Texel hebben om van te vissen. Dat zijn vaak scholen met alleen maar haring. Dus als je daar met je net langs gaat, dan heb je heel veel vis in 1 keer. Dus weinig bijvangst en daarmee weinig impact op de natuur. Als je kijkt naar het begin van de eeuw, dat 80% van de vispopulaties overbevist was, is dat door goed beleid teruggedrongen. En is dat nu nog maar 20%? Dat is nog steeds 1 op de 5, nog steeds te veel. Maar het gaat echt, goed beleid helpt. Als je kijkt naar de individuele commerciële vispopulaties, dan zie je een verbetering door goed beleid. Maar als je kijkt naar het hele systeem, dan gaat het helemaal niet zo goed. En daar is echt veel werk te verrichten en daar moeten we beginnen.
Ik denk dat je overal moet kijken naar die balans. Zeker ook in dat visserijbeleid, waar het vooral gericht was op krimp. Het kan niet, het mag niet en we willen het niet. Door de eeuwen heen vissen we al. Wij horen daar, wij horen op zee. Ik hoop dat we dat nog heel lang doen. Mensen voelen zich aangevallen. Wat is dan je neiging? Dan ga je verdedigen. Ik denk dat we er niet aan ontkomen om bepaalde ecologisch rijke delen van de Noordzee te beschermen, zodat die natuur daar op die plekken weer kan herstellen en echt de kans krijgt om zich te vestigen. Uiteindelijk gaan de vissers dat ook merken, omdat er ook buiten die natuurgebieden weer meer vis te vangen is. Ik vind het belang waar de natuurorganisaties voor opkomen en van hou die biodiversiteit in het oog. Dat is heel goed, want dat is niet het eerste wat een ondernemer vindt. Het lijkt alsof we lijnrecht tegenover elkaar staan. Dat is natuurlijk eigenlijk absurd. Onze stip aan de horizon kan niet anders dan dezelfde zijn. Nou ja, ik denk dat het belangrijkste is dat je de mensen tegenover elkaar zet met verschillende meningen. Ga die dialoog aan en dan komt er wel wat. Denken we over alles precies hetzelfde? Nee, dat denken we niet. Maar we zien elkaars belangen en dan kijken hoe kun je tot een oplossing komen. Ik denk dat ik wel echt een natuurkind was. Ja. Ik ben opgegroeid in het noorden van Groningen. Vlakbij de Eemshaven. Dat was toen een braakliggend industrieterrein. Die energiecentrale werd gekoeld met water wat rechtstreeks uit de zee kwam. Daar vonden we dan echt grote krabben en grote vissen. Was heel tof, maar ook heel treurig. Want al die dieren waren eigenlijk dood of bijna dood. Je zou er alleen maar een roostertje voor hoeven te schuiven. En die dieren konden niet meer naar binnen. En ik kom dat ook nu in mijn werk nog tegen. Dat is ook in de visserij zo vaak zo. Dat er zo vaak zo'n praktische oplossing mogelijk is. Nou, welkom in ons net. Dit stukje zit ertussen. Dit is een van onze innovaties. Het is het Excluder project. Het uitsluiten van ongewenste bijvangst. De haringen zwemmen er doorheen. En de ongewenste bijvangst, dan kun je denken aan zeehonden bijvoorbeeld of dolfijnen. Die zwemmen onderdoor. En die verlaten het net weer via het ontsnappingspaneel. Zoals je ziet, het lijkt simpel de opzet, maar het werkt wel goed, het is effectief. Er zijn echt altijd verbetermogelijkheden en het gedrag is vaak een hele belangrijke factor in duurzaamheid natuurlijk. De houding van ons ten opzichte van eten, dat het een soort onuitputtelijke voorraad is, ja, dat is het totaal niet. En hoe zorgen we nu dat die consument meer verantwoorde keuzes gaat maken? Ja, die verandering ligt niet alleen aan de kant van de vissers, maar die ligt absoluut ook aan de kant van de viseters. Ik kan me voorstellen dat er veel mensen niet precies weten wat er duurzame vis is en wat niet. Een scholletje uit de bodemsleepnetvisserij heeft een veel grotere impact dan een haring of een mossel. Dus daarin kun je als consument met je vork een keuze maken. Als ik kijk naar mijn zoon, die is nu 5 jaar oud. Ik wil ook dat hij, als hij dat wil, dat hij ook kan vissen. Het is er voor ons ook aan gelegen dat dat ook kan blijven gebeuren. We zijn volledig afhankelijk van die schone zee. Dat geeft ook die verantwoordelijkheid dat je ervoor zorgt dat jouw impact op die zee zo laag mogelijk is. Een gezonde natuur is de basis voor een gezonde visserij. De enige manier om daar te komen is
door samen te werken. Eigenlijk willen we hetzelfde doel, is een gezonde Noordzee. Toch in essentie is dat wel, denk ik, waar het om draait. Je hoort ergens bij en je bouwt aan hetzelfde. De natuur blijft de basis. De vis is puur natuur, de zee is puur natuur. Voor een toekomstbestendige visserij is natuur de basis. Dat is de toekomst.